Welkom allemaal bij de Wat Warm Tatsies 2025. Ik is hier samen Monterey Daars van Forward Foundation Legends. Monterey, hoe het jullie voorbereiding gegaan hierdie week voor hierdie dag voor dag? Lijkt bietjie taff hier buiten. We zitten bijna voorbereid. Het is al 3 maanden voorbereid. Maar daar gaan een beetje zwaar. Alle maanden is maar van. Ik zie niet zo hoe paas hier bij die game van die Tatsies hier zo. Ik zie meer servers op rugby en jouw stamina zal ik met werk hier als je dan moet kennen hier. Ja, maar je ziet ja, mooi sparen. Maar hier is vanaf. En is kijken hoe zijn. Wat denk jij, wat gaat hier vandaag zijn uitslagen? Wie gaat die winnen hier vandaag? Ik wil het niet zeggen, maar dat bedoel ik. Ik wil eigenlijk van Most Wanted, maar dat bedoel ik van even. Bietjie min vertrouwen in jou span lijkt het mij, né? Dus is al uit. Het is aan, dankie man. Dankie voor jouw tijd, Monterey. Adieu. Next face media hier. Your face, your story. Next.